En op een blauwe man die was hij toen zich vreed of snijn. We stoom in happy ein, we stoom in happy ein. Of op een snurfer zelfs wat jouwt het. Blauwe man die steun of snijn, do wust mijn happy ein. Do wust mijn happy ein. Wat leuk. Nou, dit kunnen we wel eens opnemen. Zullen we het eens opnemen? Ja, muziekje het is. Ines Stimmer, wie in de jaren 80 al dwaande in de Frieske muziek. Ziet ze wie een kerel van meter zwaar, die zeg ik dadelijk zitten, ja die voel ik haar. Ik val nogal op lengte, maar hoe jongens wat een strop. Doet hij onder de douche, die hoe laak ik mij slop, ik wel een echte man. Maar haar carrière begon pas echt vorm te krijgen in de 90 jaren. Ze werken mooi om bekende musicals en theatershows in Nederland, Oostenrijk en Duitsland. En nog heel tijd is de energieke jongeres actief in de muziek. In de 20 jaar die ze nou in Duitsland wennet, hebben we niet meer van haar jet. Maar doet ze een oud Fries klierenboekje veromvoen en de nummers van Cohen in het Fries kjedden, rekken ze zo enthousiast dat ze zelf ook heel graag weer wat solo in het Fries gaan voeren. Het is een heel persoonlijk programma. De cd is ook een heel persoonlijke cd. Het zijn echt dingen die het mij heel wat dwaande houden. Dat is deels maatschappij kritisch, maar deels ik het reizen, het heel soort onderwijswijze, het leven uit koffers. Hè, want ik ben heel vaak op tournee en de onrust die dat mij brengt. Ik ben in de oren 20 jaar, de eerste 8 jaar heb ik haast non-stop spelen in grote producties. In Cyrano de Bergerac, Phantom, Elizabeth, Beauty and the Beast, Funny Girl, Klokkenluider van Notre Dame. Ik was nog niemals in New York. Oh nee, dat viel later. Nou ja, en dat wil ik gewoon niet meer. En ik was nog niemals in New York. Ik spelen, dat weer ik 2,5 jaar. Alle weken 8 shows en dan joeg ik nog 8 uur zongles. En ik wilde dat net meer. Ik wilde niet. Dat is slopend. Dat is de uitnodiging voor de burn-out. Komt-ie. Voor het nieuwe theaterprogramma krijgt het repertoire uit haar Frieske tijd een nijjaske. En verschillende tekstschrijvers hebben leest een persoonlijke tekst door in de schreeuwen. Peter van der Zwaag had de muziek erbij gecomponeerd. Als de appelbiemen bloeien en als de paren... Oh, wat ik zei, ik denk de biemen trommelkoor. Het ben eerst de parenbiemen en dan de appelbiemen. Ze sjocht haar nieuwe theaterprogramma zelfs als een brege tussen doe en werd ze nou stiert. Ik beziek je altijd een lied zat te zongen, zodat ik de mensen bij mij op schutten look en dat zij toch mijn eren dat lied zongen. En wat er op dat moment in dat lied gebeurt. En of dat nou een jonkje met voetbalschoon is, of het is de grote liefde die ik viel van mijn man, of het is het protest wat ik jaren later wel zien de onbegrensde hebzucht van de mens ten aanzien van ons planeet. Hè? En ik ben in elk lied ben ik emotioneel belutsen. Ik ken Ines dus heel goed. Dus ik weet wat ze zongt en hoe ze zongt. En werd haar kwaliteiten lezen. En voor mij is dat heel heeg. Ik vind haar echt een van de allerbesten in Friesland die het zongt. Dus mijn, hoe zou ik dat zeggen? Als ik aan het componeren begin, dan ga ik wel een heeg doel voor eigen of zo. Ik vind het zelfs heel fijn om het heel riek te maken. Dus heel, ze komt ook uit de jazz, ze had een soort jazzzongen. Dus dan kist harmonisch ik volle meer permitteren.
Ik weet nou volle meer wat wichtig is voor mij. En een programma te maken waar ik mij het en ziel achtersteen, dat is voor mij ook griezelig wichtig. Dat is, en dat is ik het leuke van de oergong en van de fase van het leven waar ik nou in zit. Dat ik duidelijker mijn behoeftes en mijn wensen herken. En ik daarna dan handel je. Maar het is net een, ik sluit wat oud. Nee, ik maak je naar je doorhebben. Dat is meer het gevoel. Het is net van, nou, nou heb ik 20 jaar beroeps en nou doe ik dit nog en dan is het voorbij of zo. Nee, helemaal niet. Wat komt hierna nog dan? Ik zou heel graag dit programma wat ik nou doe, verdiep je willen met een terugkerend verhaal. Want het is dus nog meer losse verhaal. Maar ik zou graag een programma spelen willen in de trend van Shirley Valentine. Dat is een doorgaand verhaal, een eenvrouws musical. En ja, dat zou ik graag het komende jaar doen. Maar dat is al nog... ik ben een beetje scrut niet. Dit moet eerst maar rennen. Maar nee, er ben nog zo'n soort verhaal te vertellen. En op een blauwe manifestie was die toen zich vreemd nog staan. We stonden in happy eye, we stonden in happy eye. En op een slechte zelfs op jou, blauwe en die stil nog staan. Toen was geen happy eye. Toen was geen happy eye. Dit is zo net weer gezongen. Ja. Wow. Mooi niet? Prachtig. Ja, houden we. Helemaal goed.